denk dat je al weet waar deze video over gaat. Welkom in de wonderwereld van het zweefvliegen. Vliegen met een motor in het vliegtuig, of zoals sommige mensen zeggen kist, doen we sinds 1903. 12 hele seconden bleven de gebroeders Wright vliegen over een afstand van 37 meter. Maar bijna 100 jaar eerder, in 1804, ontwierp George Cayley het voor zover bekend eerste werkende model van een zweefvliegtuig. Cayley ontwikkelde dit model nog eens bijna 50 jaar door tot een verbeterde versie waar niet hij zelf, maar zijn koetsier in vloog in 1853. Vliegen met niets anders dan het vliegtuig en de natuurlijke elementen, zoals je hier ziet. Maar ja, een motor in zo'n apparaat was natuurlijk veel makkelijker. Je hoefde met veel minder rekening te houden. Hè? Je kon vaak zonder al te veel moeite een grotere afstand vliegen. En het ging nog eens sneller ook. Door de populariteit van het motorvliegen werd het zweefvliegen een beetje vergeten. Tot na de Eerste Wereldoorlog. In het Verdrag van Versailles stond dat Duitsland geen gemotoriseerde vluchten meer mocht maken. Maar ja, de Duitsers wilden wel vliegen. Je voelt hem al aankomen, ze richten zich vol op het zweefvliegen. De Duitse luchtvaartpionier Oskar Ursinus was de kartrekker met al snel vele enthousiastelingen en zweefclubs tot gevolg. Het moderne zweefvliegen was geboren. Ik ga nu het vliegtuig klaarmaken en controleren om er straks mee te gaan vliegen. Er moet allereerst een batterij in om de instrumenten aan te kunnen zetten. De radio en de navigatiecomputer. Ja. Dus dat ga ik eerst doen. Vervolgens hebben we een checklist om het hele vliegtuig te controleren. Of alles werkt zoals het moet werken. En ook de keuringen en de inspecties allemaal nog geldig zijn. Ja. Dat is allemaal aan termijn gebonden. Dat doen we altijd hier bij de hangar. Dat als stel nou dat we het bandje nog moeten oppompen, dan hebben we hier alle spullen bij de hand. Ja. Als eenmaal de vliegtuigen naar de startplaats gaan, dan zijn ze klaar voor gebruik. Dus dan weet je ook, als ze daar staan, iedereen kan ervan uitgaan dat ze klaar zijn voor gebruik. Precies, ja. Dat is de clubafspraak. Ja. En dat is gewoon duidelijk voor iedereen. Nou, heel goed. Zo, dus nu sluit ik eerst de accu aan. Dan heb ik hier de papieren. Ik heb het logboek, waarin we altijd de starts van de vorige dag invullen en aftekenen dat het vliegtuig vrij is voor gebruik. Dus dat doe ik aan het einde. Oh ja. Want sommige onderdelen van het vliegtuig die verliezen hun geldigheid als je het x aantal keer gebruikt. Ah, dat moet vervangen worden na de verloop van tijd. Dus bijvoorbeeld de haak waar straks de kabel aan gaat, die mag je een x aantal keer gebruiken en dan moet die gereviseerd worden. Nou, en dan als het papierwerk in orde is, dan kunnen we het vliegtuig gaan inspecteren. En daar hebben we een checklist voor om je daar wat structuur bij te bieden. Nou, en die gaan we dus nu gewoon samen aflopen. Ja. Ken je het lijstje inmiddels niet uit je hoofd? Ja, dat klopt, maar ik gebruik het nog steeds om te checken of ik alles gehad heb. Ja, het is nogal een lijst. Het is een hele lijst, ja, maar je krijgt daar wel routine in. Ja, precies. Maar routine is meteen ook weer een risico. Ja. Dan kun je makkelijk dingen vergeten. Ja. Ja, de knuppel die bedient de rolroeren aan de vleugels. Ja. De knuppel naar voren en naar achter beweegt het hoogteroer op het stabilo, daar bij de staart. En dan als derde stuurorgaan hebben we de voetenstuur, waarmee we het richtingsroer de achterkant. Ja. Op het verticale staartvlak, het kielvlak bewegen. Ja. Ik hoor heel veel scheepstermen ook. Kielvlak, roer, dat soort dingen. Ja, daar komen we natuurlijk vandaan, met z'n allen. Dus sommige dingen die hebben we daar, dat zijn leenwoorden denk ik. Nou, dat zijn de remkleppen. Oh ja, zo. Die komen flink omhoog. Je kunt je al voorstellen dat dat, net als je je hand uit de auto steekt, dat een hoop weerstand... oh ja, natuurlijk. Met die remkleppen bepalen we dus de daalhoek. Ja. Dus we gaan landen. Ik ga nu de ontkoppelhaak checken. Dat ik spanning op de haak voel. Dus als je er iets aan doet, dat het blijft zitten. Ja, heel belangrijk. Ja. Even kijken, hieronder zit er nog één. Helemaal hieronder. Oh, die is voor de achterkant? Ja, je kunt, als we met de lier omhoog gaan, gebruiken we deze. De zwaartepuntshaak.
En als we achter een vliegtuig omhoog zouden gaan, dan gebruiken we die in de neus. Ja. Maar die zijn aan elkaar gekoppeld, dus we moeten ze allebei afzonderlijk checken. Dan kan ik meteen kijken hier of het wiel er goed uitziet. Ja, er zit genoeg profiel op. Er staat voldoende spanning op. Hij heeft dus een landingsgestel. Ja, en deze, omdat het een vliegtuig is die gebouwd is voor prestaties, dus voor lange vluchten, wil je het vliegtuig zo schoon mogelijk kunnen vliegen. Dus met zo min mogelijk weerstand. Ja. En alles wat je in kunt klappen, wat dus niet uitsteekt, dat is mooi meegenomen. Dus dit wiel kun je intrekken als je boven bent natuurlijk. Dan kun je mij even helpen. Ja. Trek maar eens aan deze. Zachtjes naar achteren trekken, totdat je niet meer verder kan. Ja. Ja. Nou, nu staat de rem erop en laten we hem eens een klein stukje vieren. Oh ja, nou beweegt hij helemaal. Ja. Dus de rem die werkt. November Sierra, November Hotel, radio check. November Hotel, hier November Sierra, read you 5. November Sierra, read you 5. Nou, dat is ook onderdeel van de cockpit check, dat je checkt of de radio zendt en ontvangt. Nou, dat hebben we nu gedaan, dus die hebben we ook afgevinkt. Kijk. Heel goed. Ik ga jou dadelijk vragen om de knuppel te bedienen. Ja. Naar links en naar rechts. Ik ga bij de roeren ga ik ze tegenhouden of ze dus goed bevestigd zijn. Dat er niks doorschiet. Precies. Ja. Nou, dit is denk ik de eerste en de enige keer dat ik dit mag doen. Ja, links, rechts. Ja, dat voelt goed. Boven naar beneden. Deze check ik zelf even. Ja. Ja, die is ook goed. Oké. Top. Mijn vingers zitten dadelijk daar. In één keer. Dus laat hem niet in één keer los. Nee, helemaal goed. Doe ze helemaal open. Ja. Dan hou je ze even. Ja. En probeer hem nu maar eens dicht te doen, Bart. Ja. Oké, dat voelt goed. Ik voel weerstand. Even helemaal open. Ja. Yes, en probeer maar eens te sluiten. Ja. Oké. Het veld van Malden is in een kruisvorm vormgegeven. We hebben vandaag te maken met een noord-noordoostenwind. Dat betekent dat we aan deze kant staan met de vliegtuigen, want wij starten en landen met vliegtuigen altijd tegen de wind in. Ja. Aan de overkant van de baan staat de Lier opgesteld. De Lier is een apparaat, gaan we straks nog even kijken, met een motor van bijna 300 pk die ervoor zorgt dat je in een paar seconden op 100 km per uur zit. En op het moment dat we klaar zijn om te starten, dan geeft de veldleider via de radio instructie aan de Lier om de kabel aan te trekken. Hij geeft gas en je gaat met een vaartje van 100 km per uur de lucht in. Dan kom je op zo'n 400 meter kom je boven de Lier aan en dan zweef je. Daar ontkoppelt hij. Ja. De Lier komt heel snel naar beneden en jij zweeft verder. Ja, op het moment dat de Lierman het gas loslaat, dan waait de kabel als het ware van het vliegtuig af. En om er zeker van te zijn dat er geen stukje kabel meer aan het vliegtuig hangt, zal de piloot ook nog 2 keer voor de zekerheid ontkoppelen. Ja. Dat. Want 1 op de 100 starts wordt de verbinding tussen de Lier en het vliegtuig verbroken. Wij noemen dat een kabelbreuk. Het is meestal de kabel die knapt, maar het kan ook het breukstukje zijn wat zorgt dat geen overspanning op het vliegtuig plaatsvindt. Ja. Stel dat het te hard waait of dat soort dingen? Ja, want je moet je voorstellen, het vliegtuig staat hier, de Lier staat aan de overkant van de baan. En op het moment dat je gaat starten ga je in een vloeiende beweging omhoog. En op zo'n 400 meter boven de Lier kom je aan en dan kun je gaan vliegen. Ja. En op het moment dat het misgaat, of de kabel knapt, het gaat niet echt mis, maar dan pang, knapt de kabel, dan zal de piloot de neus naar beneden drukken om snelheid op te pakken. En dan, in plaats van dat je dus boven de Lier uitkomt, maakt hij een bochtje, vliegt hij naar de landingsplaats. Ja. En als het onder de 80 meter gebeurt, kunnen we zelfs nog rechtuit landen. Oh ja, dan kun jij een... Onder de 80 meter kunnen we rechtuit landen en dan lopen we het vliegtuig weer terug. Nadeel van de kabelbreuk is dat je met name van die knal kunt schrikken. Het voordeel daarvan is dat je daarna nog een keer mag starten.
En die kabel, die is daarna afgeschreven of die moet gerepareerd Nee, worden? die kabel die wordt weer in elkaar gevlochten op een bepaalde manier. En zolang er niet meer als 2 lassen op 150 meter zitten, kunnen we de kabel blijven gebruiken. Oh, oké. Nou, op het moment dat we geen kabelbreuk hebben, maken we gewoon een officiële vlucht. Maar op 200 meter moeten we weer terug zijn bij het veld. Dus je komt op 400 meter boven de lier in het luchtruim. En op 200 meter moet je naast de lier weer terug zijn bij het veld. We noemen dit het aanknopingspunt. Je knoopt daar als het ware aan een denkbeeldig punt van het veld. Ja. En dan vliegen alle piloten exact dezelfde route op weg naar de landingsplaats. We noemen dat het circuit. Het circuit dient ervoor om te kijken van nou, hoe is de wind. We hebben hier een windzak staan die aangeeft uit welke richting de wind waait. We kijken onderweg van waar gaan we landen. Want het kan zijn dat er andere vliegtuigen in het veld staan te wachten op terugtransport. Ja. En het dient er ook voor om de snelheid te checken onderweg naar de landingsplaats. Want we roepen hier de snelheid af, we roepen hier de snelheid af. Om er zeker van te zijn dat we de goede snelheid vliegen. We naderen het veld meestal met een snelheid tussen de 90 en 110 km per uur. Ja. En stel nou, ik weet niet of je het ooit hebt meegemaakt, maar het is echt een rommeltje. Het is even chaos. Je zit op die 200 meter. Kun je niet makkelijk omhoog, toch? Nee, je kunt geen doorstart maken met een zweefvliegtuig. Een goede vraag. We hebben de kabels die liggen in het midden van de baan. We hebben 2 landingsvelden links van de kabels en we hebben nog 1 veld op de landingsplaats zelf om te landen. We hebben de landingsvolgorde baan 1, baan 2, baan 3. Dat is eigenlijk de normale volgorde. Dit vliegtuig wordt dan vaak ook als eerste weer teruggehaald, zodat we verder kunnen met starten. Ja. Maar als het echt helemaal vol zou liggen, dan komen van andere velden heel veel vliegers naar Malden om hier te landen. Ja, dan is er eventueel nog een mogelijkheid om dwars te landen. Maar dat moet dan goed gecommuniceerd worden via de radio en dan kan dat ook nog veilig plaatsvinden. Ja, er is wat dat betreft eigenlijk altijd wel een uitweg. Ja, we hebben wedstrijden met 30, 40 vliegtuigen. Zo, dat wil wel. Dan ligt het hier echt ligt het hier helemaal vol met allemaal vliegtuigen die moeten ook allemaal landen. Ja. En dat zijn natuurlijk wel de meeste varie-piloten die aan de wedstrijd deelnemen. Maar goed, die vinden ook altijd wel weer een plekje om te landen. En iedereen zorgt er ook voor dat het vliegtuig weer zo snel mogelijk van de baan is, zodat anderen veilig kunnen landen. Juist. Als ik naar het vliegtuig loop, dan kijk ik altijd van, zie ik nou iets geks? Hè? Je ziet dat vliegtuig honderden keren. Ja. Dus als je even bewust kijkt en er is iets niet goed, dan kun je het, als je er naartoe loopt, eigenlijk het al zien. Hè? Gewoon krassen, beschadigingen. Lekker band, deuken, weet ik wat. Maar niet dat dat nou vaak voorkomt, maar toch, hè? Ja. Je kijkt er gewoon naar. Dus het vliegtuig ziet er op het oog goed uit. En nu gaan we gewoon in meer detail nu het rondje lopen. Goed, dus ik begin altijd bij de neus en dan ga ik linksom. Ja. Kijk, hier zit natuurlijk een kleine beschadiging. Maar dit is gewoon uiterlijk. Okay. Het is zonde dat het beschadigd is, maar dit is niet. Het is een optisch mankementje. Het is geen hetzelfde als een kras in je auto, zeg maar. Ja. Geen kras op de onderkant, deuken. Nou, dan komen we op het belangrijkste, de vleugels. Grootste oppervlak ook natuurlijk. Ja, dit draagt ons. Deze onderdelen moeten de meeste krachten op zich nemen. Ja. Dus daarvan kijken van, nou, is vooral dat voorste deel, is het helemaal glad, geen deuken, geen krassen, geen scheuren. Want dat kan duiden op een verzwakking. Ja. En dat is natuurlijk, dat moeten we niet hebben. Nee. Dit betekent dat hij goed geborgd is. Als hij ingedrukt is, dan zit hij niet goed vast. Oh, okay. En nu zit hij gelokt. Dat heeft met die tip te maken? Ja, die schuif je hier erin. Hè. Ja. Je ziet hier het plakbandje. Ja. Ook weer voor weerstandsvermindering. Hè, want een kier, dat geeft weerstand. Dus die plakken we af. Dit moeten we dan wel checken op correcte aansluiting. Nou, dan pak ik altijd de vleugel even vast. Dan doen we zachtjes heen en weer bewegen of er nergens speling op zit die er niet hoort. De vorm van de vleugel is heel erg bepalend hoe goed het vliegtuig presteert. Ja, voor de lift en de... Als je de vleugel vanaf de zijkant bekijkt, dan is het een soort druppel. Ja.
Nou, dat blijkt de meest ideale vorm voor een vleugel te zijn. Ja, dit zijn schaalconstructies, die zijn heel sterk, maar ook daardoor heel licht. Ja. Het zijn allemaal composietmaterialen. Het is met hars en glasvezel of koolstof, een beetje afhankelijk van het vliegtuig. Dus die zijn heel sterk en heel licht. En dat is nou juist wat je met zweefvliegen wil. En dat is windmeter of iets? Of wat, Dit is een Venturi-buis, die meet bepaalde drukken die ons helpt bij het vinden van stijgen. Want zweefvliegen, we hebben geen motor, dus als we rechtuit vliegen zonder stijgen, dan glijden we langzaam naar beneden. Ja. Dus we willen thermiek zoeken. Ja. En dit buisje helpt ons daarbij. Oké. We zijn als zweefvliegers afhankelijk van thermiek. Als dit het aardoppervlak is en de zon schijnt, dan worden sommige delen van het aardoppervlak warmer dan omliggende delen. En die delen die warmer worden, die zorgen ervoor dat er lucht omhoog stijgt. Luchtbellen noemen we dat. En die luchtbel, die lucht die dus opgestuurd wordt, die trekt achter zich aan een hele kolom met lucht die allemaal omhoog gaat. Dat noemen we thermiek. Thermiek is dus opstijgende lucht. We kennen allemaal de wind met het fietsen. Als we naar school gaan, hebben we de wind tegen. En als we naar huis gaan, hebben we ook de wind tegen. Dat is heel vaak. Horizontale wind, maar we hebben dus ook verticale wind, als het ware. En dat is thermiek. De instabiele atmosfeer. Wat ontstaat door zon die instraalt op het aardoppervlak. Als er geen thermiek is, had ik net uitgelegd dat je op 400 meter van de kabel komt. Dus 400 meter kom je boven de lier aan in het luchtruim. En op 200 meter moet je weer terug zijn om de landing uit te voeren. Dus je hebt 200 meter om, als het ware, op te vliegen. Nou, het vliegtuig daalt een halve meter tot een meter per seconde. Dus je hebt zo'n 200 tot 400 seconden om op te vliegen. Je maakt bochtjes, je gaat je oefeningen doen. Maar op 200 meter moet je hoe dan ook weer terug zijn voor die landing. Ja. Deze situatie spreken we van dode lucht. Er is geen verticale luchtbeweging, er is geen instabiliteit. Komt bijna nooit voor, maar als het zwaar bewolkt is, er is geen zon, dan zijn standaard vluchtjes 7 minuten. Want je hebt een paar minuten om op te vliegen, met de start en de landing erbij kom je aan 7 minuten. En dat is eigenlijk, ik start, maak meteen het bochtje richting het circuit, of eventueel zoeken. Nou, je kunt wat bochtjes maken, je kunt de oefening doen die je op dat moment moet doen. Ja. Maar dan ben je met een paar minuten weer beneden, zoals dat heet. Ja. Maar met thermiek, die thermiek die zorgt op een zeker niveau, het zogenaamde condensatieniveau. Lucht bevat ook waterdamp. En die waterdamp die condenseert tot stapelwolkjes. En die stapelwolkjes worden op een dag, als de zon mooi schijnt, worden die steeds groter. Kan ook zo zijn dat die zo groot wordt dat er onweer ontstaat. En dan kunnen we uiteraard niet meer vliegen. Nee, dat is heel vaak. Maar tot dat niveau zit onder alle stapelwolken thermiek. Dus wij komen aanvliegen, we komen in zo'n thermiekbel, we voelen dat het vliegtuig omhoog gaat. En dan gaan we door middel van een draaiende beweging, proberen we zo hoog mogelijk te komen tot de basis van de wolk. En op een zomerse dag kan dat zomaar 3 kilometer hoog zijn. Zo. Nou, ben je daar aangekomen, verder mogen we niet, want dan zien we niks meer. Dus onder de basis van de wolk gaan we op zoek, gaan we met hoge snelheid vliegen in de richting waar we heen willen. Totdat we onderweg weer ergens een stapelwolkje zien. En dan gaan we weer klimmen. Ja. Nou, dat kunnen we volhouden zolang als er stapelwolken zijn. En op een zomerdag is dat van 12:00 tot 7, 8 's avonds. Nou hebben we vandaag te maken met zonneschijn, maar er is helaas geen wolkvorming. Dan is er nog steeds thermiek, maar dan weten we niet waar die zit. Dan gaan we op de gok zoeken, waar zit de thermiek? Nou, vaak op heivelden. En boven bebouwing zit thermiek en boven het bos weer niet en boven water niet. Dus je kunt op de gok kun je ergens heen vliegen waarvan je verwacht dat er thermiek is. Dit is zweefvliegen. De truc van zweefvliegen is om zo lang mogelijk boven te blijven. En op dagen met stapelwolken en blauwe lucht, ja, dat zijn onze dagen. Ja. En dan kunnen we 7, 8, 900, soms wel 1000 kilometer afleggen. Zweefvliegen in Nederland was al een ding in 1908. Voor de Eerste Wereldoorlog dus.
Hoewel, een ding, Willem Hendrik Schukking maakte de eerste geregistreerde zweefvlucht boven ons land. Maar het sloeg niet echt aan. Pas in 1929 introduceerde de Koninklijke Nederlandse Vereniging voor Luchtvaart het zweefvliegen in Nederland. En dankzij advies vanuit Duitsland werd in 1930 de eerste kist ontworpen en gebouwd. De eerste testvlucht was een feit, op 6 april 1930. Een dag later werd ook de eerste zweefvliegclub opgericht. Je kunt het maar geregeld hebben, toch? Eerst vind je het starten en landen natuurlijk leuk. Dat is nu nog steeds leuk, maar nu is het wel leuk om een rondje door Nederland of een stukje Duitsland in te vliegen, wat langer. Ja, en ik denk dat het leuk is dat je steeds nieuwe uitdagingen hebt. Dus eerst is het een uitdaging om solo te komen. Nou, dan ga je je brevet halen. Dan kun je inderdaad langere vluchten maken en op een gegeven moment wedstrijden of inderdaad instructeur worden. En dat maakt het leuk. Je hebt gewoon elke keer weer andere stappen die je kan zetten. Maar dat kan ook met een motorvliegtuig, toch? Ja, maar dat is ook wel heel veel duurder dan dit. Oh, Dat denk ik ook. Ja. En ik denk dat wel, ik heb het niet gedaan, maar dat het wel een stuk minder leuk is. Want je zet in principe de propeller aan, heb ik altijd het idee, en je gaat. En hier moet je je best doen om weer terug te komen. Ja, het is echt een uitdaging om boven te blijven. En daarbij is het motor aan en je kan rechtdoor vliegen. En bij ons zit dat iets anders. Officieel is het volgens mij een sport, maar ik zou het niet, voor mij in ieder geval niet. Ik doe het niet zo serieus dat ik het echt als sport zie. Ik vind het ook gewoon, ik kom hier ook als ik niet vlieg. Het is gewoon gezellig met de mensen om je heen. En... Ja, maar als je echt een wedstrijd vliegt, dan denk ik dat je dat wel moet zien als een sport. Want dat kost echt veel energie. En, Maar goed, hier zo een weekenddag lekker rondvliegen, dat is meer een hobby, denk ik. Dat denk ik ook, ja. Zweefvliegen is natuurlijk vliegen zonder motor. Maar hoe kom je dan omhoog? Nou, je hebt het al gezien, denk ik. Je wordt omhoog getrokken door een lange kabel, de lier. Tenminste, dat is bij ons het geval. Je hebt namelijk ook de zogenaamde sleepstart. Ook hier hangt het zweefvliegtuig aan de kabel, maar wordt deze op hoogte gebracht door een motorvliegtuig. En als ze hoog genoeg zijn, ontkoppelt de zweefvlieger. Het motorvliegtuig landt en de zweefvlieger zweeft verder. Het voordeel hiervan is dat je makkelijker op grote hoogte kunt komen zonder gebruik te maken van de thermiek. De zweefvlucht kan dus langer duren dan bij een lierstart. Een lierstart is veel makkelijker om toe te passen. Je hebt er alleen een lier voor nodig. En precies dat is wat we hier zien. Nou, in dit apparaat zit een motor met zo'n 300-400 pk. Die ervoor zorgt dat je in een paar seconden een snelheid van 100 km per uur bereikt. Zo, wat zijn maar dunne kabeltjes. Het is Dynema. Het is kunststof. Ja. Het is heel licht. Vroeger lierden we met staal. En dan moest het vliegtuig naast zijn eigen gewicht ook nog het gewicht van de staalkabel mee omhoog trekken. Ja. En doordat deze kabel lichter is, komen we dus hoger. Het is ook minder riskant, want staal geeft natuurlijk heel veel impact als het knapt of wat dan ook. Ja. Hier kan 1000 kilo aan hangen. Zo. En wij trekken met maximaal 800-900 kilogram kracht. En dus in theorie zou de kabel heel moeten blijven, maar door het veelvuldig gebruik en hij valt in de trein. En, tuurlijk. Ja, kan dat. Nou, deze kabel die is afgekeurd. Hier zie je trouwens zo'n splits. Als er dus een kabel knapt, dan wordt het in elkaar gevlochten. Oh, en dat dan ziet er mooi uit. Kan die weer verder. Hoe lang zijn ze? 1 kilometer. 1 kilometer lang. De baan is 1000 meter lang. Dus, en door middel van de snelheid die je gebruikt, kan hij uiteindelijk tot 400 meter, niet hoger. Nou ja, als het heel hard waait en je leert heel zorgvuldig en de piloot weet precies wat hij moet doen, dan kun je op 500 meter komen. Maar ja, oké, maar gemiddeld wij houden 400 meter standaard aan. Ja. Nou, dit is het bedieningspaneel met het belangrijkste is eigenlijk het toerental. Hier een hulplijstje die aangeeft van hoe hard we lieren met welk vliegtuig. Oké. Nou, je ziet, ik heb radiocontact met de lier. En ik heb hier mijn instrumentarium om te bepalen of het allemaal door kan gaan. Nou, we hebben 6 trommels, waarvan we er vandaag 4 gebruiken, omdat er 2 buiten gebruik zijn door kabelbreuk. Ja. Rempedaal. En dat is het. Dat is het. Ja. Kijk. Nou ja, dit is dus het mechanisme waarmee het vliegtuig omhoog gaat. Hè? Dus hoe hoger dat hij komt, dan op een zeker moment laten we hem los en dan huppakee. Nou, misschien is het leuk om hier te laten zien dat er ook nog een mechanisme zit wat de kabel kan doorknippen op het moment dat de kabel niet ontkoppelt van het vliegtuig.
Oh, ik ja, heb het in de natuurlijk. 10 jaar dat ik dit doe nog niet meegemaakt. Nee, hoor, maar stel dat. in theorie kan het gebeuren. Ja. En als dit vliegtuig boven de lier is, je hebt het gas dicht en de kabel blijft eraan hangen, dan knippen we de kabel door. Ja, door want een anders noodknop trek je te net drukken. de kist weer mee Ja. naar beneden toe, ja. Er zit nog een beetje reserve Nou, een beetje. op voor, nou ja goed, bij kabelbreuken worden natuurlijk, zeker als het aan het eind is, die stukken worden eraf gehaald en dan niet meer gelast. Ja. Dus we hebben wat marge, om het zo maar te zeggen. Wij werken met HVO, dat wil zeggen dat het nauwelijks uitstoot of volgens de insider helemaal geen uitstoot geeft. Mhm. Waarmee we ook het vliegen zo duurzaam mogelijk proberen te beoefenen. Ja. Bij het zweefvliegen zelf verbruiken we geen energie. Bij het lieren wordt een half litertje brandstof per start verbruikt. Oké. En dit is niet op een gegeven moment elektrisch te doen of zo? Nou, er zijn velden waar ze een elektrische lier hebben. Maar wij hebben hier het probleem dat we 4 startplaatsen kunnen hebben. Dus dat we 4 keer moeten investeren in elektra. Ja. En de grond is hier ook... we zitten hier aan het eind van de stuwwal van de ijstijd. Ja. Er zitten zulke keien in de grond, waardoor het bijna niet te doen is om het aan te leggen. Nee. Dus vooralsnog is het te kostbaar. En we proberen op deze manier met zo min mogelijk. duurzame brandstof ook zo duurzaam Ja, mogelijk precies. onze sport te bedrijven. De voorbereiding is gedaan. We zijn klaar om te gaan vliegen. Maar ja, hoe vlieg je zo'n ding nou eigenlijk? Gelukkig is Arjan instructeur. Ik mag vandaag met hem meevliegen. Daar gaan we. Daar gaan we. Kom er lekker rond. Zo, hoppakee. Volgens zweefvliegopleiding.nl zijn er op dit moment zo'n 4000 zweefvliegers in Nederland, verdeeld over zo'n 40 clubs. De club van Arjan is er eentje van. En stel nou dat ik ook wil gaan vliegen. Wat moet ik dan doen? Als je wil proberen, je kan altijd hier een introductievlucht maken bij ons op de club. Staat ook op de site. En verder anders kan je altijd een keer hier als we aan het vliegen zijn even langslopen, informatie verkrijgen. Misschien een keertje meevliegen. Dus ik zou dat wel aanraden om te doen voordat je begint. En we hebben ook een studentenvereniging, Stabilo, dat valt onder de NIAC. Maar daar vliegen gewoon veel studenten, dus het is ook altijd erg gezellig. En er worden ook wel eens wat biertjes genuttigd en zo. Vanaf 14 jaar kun je leren zweefvliegen. Het lidmaatschap is ongeveer €800 per jaar en daar is alles bij inbegrepen. Vind ik niet duur. Nee, dat is, je krijgt onbeperkte instructie. We hebben 10 vliegtuigen waar je als lid van de vereniging gebruik van kunt maken. 5 tweezitters waarop je lest. En als je uitgelest bent, ga je over naar de eenzitter. Daar hebben we er ook 5 van. Op een lesdag maak je ongeveer 2, 3, soms 4 starts. En als je op zaterdag, zondag en op woensdag komt lessen, dan ben je met zo'n 50, 60, 70 starts solo waardig. Dan heb je alle verrichtingen op de juiste manier uitgevoerd, waardoor je solo wordt gelaten en dan ga je in je eentje vliegen, weliswaar onder toezicht van een instructeur. Je hoeft ook niks te kennen, niks te kunnen om te leren zweefvliegen. Je moet wel kunnen lezen en schrijven uiteraard. Ja. Maar je leert het vliegen helemaal spelenderwijs nadat je een aantal basis theorielessen hebt gehad. En dan, je gaat vanaf de tweede start ga je al leren bochtjes maken. Als je dat onder de knie hebt, dan ga je leren rechtuit vliegen. Want rechtuit vliegen is weer moeilijker dan bochtjes maken, omdat je de snelheid moet handhaven. Kun je dat, dan ga je leren starten. Ja. Als je dat beheerst, dan ga je leren landen. En als je al dat soort zaken goed onder de knie hebt, dan ga je als laatste de kabelbreukoefeningen doen. En door dat goed onder de knie te krijgen, is het zweefvliegen ook een hele veilige sport. Veel dank aan de Nijmeegse Aeroclub voor het mee mogen vliegen vandaag. En speciale dank aan Arjan en Pierre voor alle uitleg.
We konden hier met een auto komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank daarvoor en dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Ben je lid geworden via YouTube zelf, dan krijg je zo'n mooi lampje naast jouw naam te zien. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.